In de eerste plaats is het natuurlijk het belangrijkste dat het een persoonlijk drama is voor alle betrokkenen. Voor de mensen die weg moeten. Voor ons als RwC, Raad van Commissarissen, is het natuurlijk, die doe je niet graag, uiteraard. Zo zit je er niet in. En voor de club als geheel. Maar ja, het was wel iets wat noodzakelijk was op dit moment. Om voor de toch ook korte termijn, en met korte termijn bedoel ik, heb ik het dan wel over maanden. Om toekomstbestendig te zijn, om daar wel op voor te lopen. Ja, u bent sinds september voorzitter van de Raad van Commissarissen van FC Den Bosch. Nu na 2 maanden al zo'n ingrijpend besluit. Wil dat zeggen dat u bijvoorbeeld de cijfers gezien heeft en misschien heel erg geschrokken bent? Heel erg geschrokken. Je kunt wel voorstellen dat we doen het niet voor niets. Er is geen acuut geldprobleem. Er is ook geen acuut reden om zorg te maken over het voortbestaan van de club. Maar dat er wat moest gebeuren was wel duidelijk. En inderdaad, dat was op 1 september misschien nog niet duidelijk. Er is een nieuwe RwC aangetreden. En wij hebben gemeend dat er op korte termijn actie moest worden ondernomen. Op verschillende vlakken overigens. En niet alleen sanering, er moest ook geld bij. Dat is gedaan. En het is niet alleen geld erbij en niet saneren. Nee, het was een totaal plan. En daar ontkwamen we niet aan. En de voortschrijdend inzicht heeft die beslissing sneller dichterbij gebracht. Ja, wat ik opmerkelijk vind is, u zegt we hoeven nu nog niet te gaan snijden bijvoorbeeld in op het technische vlak. Op de selectie, het sportief gebied. Maar er wordt ook gezegd het aantal toeschouwers valt tegen, het aantal sponsorinkomsten valt tegen. Laten we nu eerlijk zijn, de sportieve resultaten zijn niet echt denderend van FC Den Bosch op dit moment. Als dit zo blijft... Hoe dichtbij komt het eigenlijk dat er daar bijvoorbeeld ook gesaneerd moet worden op het sportieve vlak? Ik heb nooit gezegd dat er niet gesaneerd zal moeten worden op het sportieve vlak. Alleen dat is een andere, hoe moet ik het zeggen? Het snijden op het sportieve vlak is natuurlijk lastiger, want je hebt gewoon met contracten te maken. Dus daar is helemaal niet in vraag. Je kunt daar niet op korte termijn in snijden. Dus als daar gesneden moet worden, dan is het iets van komende zomer. En dat sluiten we absoluut niet uit dat zal moeten. Anderzijds hoop je ook dat je de komende 5-6 maanden dermate de boel weer hebt kunnen oppakken of opbouwen, dat het niet hoeft. En sterker nog, misschien dat we dan ook weer op kantoor kunnen uitbreiden. Maar dat is nu absoluut niet aan de orde dat we dat zouden kunnen. Nu is aan de orde dat er gesaneerd moet worden en heel snel ook. Ja, als dit nu bijvoorbeeld niet gebeurd was, als u die ontslagen niet had, in ieder geval als die niet gevallen waren, had FC Den Bosch dan acuut in financiële nood gekomen over een aantal maanden? Financiële nood, het is meer een liquiditeitsprobleem waar we dan tegenaan waren gelopen. Ja, absoluut. Nu was laatst ook het nieuws bij MVV, dat heeft u misschien gevolgd. Die Jupiler ploeg die heeft gezegd, we moeten de begroting bijstellen naar beneden, anders komen we in de problemen. Veel Jupiler Leagues clubs hebben het moeilijk financieel op dit moment. Is dit misschien een voorbode dat FC Den Bosch nu een van die vele Jupiler Leagues clubs is die het ook lastig heeft? Nou, ik denk dat de hele maatschappij, zou ik bijna willen zeggen, is veranderd. Waar in het verleden misschien heel makkelijk mensen bijsprongen en zeiden, we hebben is er een tekortje, dat stort er wel bij. Ja, die tijden zijn veranderd. Dus ik denk dat gewoon een heleboel clubs tot de conclusie komen, we geven eigenlijk gewoon te veel uit. En waar in het verleden zo'n tekort nog vaak werd afgedekt, was er altijd wel iemand te vinden die het afdekt. Ja, die tijden zijn gewoon veranderd. En ik vind het heel belangrijk dat, zolang ik hier in ieder geval betrokken ben bij de club, dat we dat niet gaan afwachten. Maar dat we dat voor zijn. Dat we ervoor zijn dat er echte liquiditeitsproblemen zullen komen. Maar u geeft dan toe, er is te veel geld uitgegaan en kwam te weinig binnen. We geven, uiteraard. Er gaat te veel uit en er komt te weinig binnen. Want anders hoef je natuurlijk niet dit soort beslissingen niet te nemen. Maar goed, dan kunnen we ook zeggen, is het misschien dan niet zo geweest, want tegenvallende sponsorinkomsten heeft natuurlijk ook te maken met hoe creatief ben je op die markt. Misschien is dat de laatste jaren te weinig gebeurd. Ja, dat vind ik heel moeilijk om daar een antwoord op te geven, want ik ben sinds 1 september hier bezig. In ieder geval is de club creatief genoeg geweest om vorig jaar mij wel als sponsor binnen te halen. Ik denk helemaal niet dat dat speelt. We hebben hele goede mensen hier werken. Ik denk dat het een algeheel iets is. Je ziet het ook overal in terug, of het nou cultuur is of sport is. Overal is het lastiger om genoeg sponsorinkomsten bij elkaar te krijgen. Ja.
Nu is uw algemeen directeur weg. Dat wordt opgevangen door uw technisch directeur, Fred van Hoorn. Die krijgt nu een dubbelfunctie. Is dat handig, iemand die een technisch beleid hier voert, dadelijk ook een algemeen directeur te maken? Nou, het is op dit moment in ieder geval de enige keuze die we op dit moment hebben. Met de wetenschap die wij als RWC hebben. En we zullen moeten kijken hoe we dat gaan opvangen. Dat kan ook door ondersteuning van vrijwilligers. Het is, daar krijg je ook meteen respons op, dat hebben we ook gezegd. We moeten kijken, kunnen we dingen opvullen met vrijwilligers? Nou, dat is nog geen 24 uur geleden gebeurd. En daar krijgen we al meteen heel veel respons op van mensen. Hoe kan ik helpen? Ja, maar het is toch heel raar als een vrijwilliger hier de technisch directeur moet vertellen hoe die een bedrijf moet runnen? Nee, het gaat erover. Je zegt een technisch directeur, kan die, iemand met een technische achtergrond, kan die ook andere facetten van het management zou hij dat kunnen doen. Maar daarin kan hij natuurlijk ondersteund worden. Dat is wat ik zeg. Nu zijn er heel veel Den Bosch supporters natuurlijk die zich zorgen maken, hè, na dit nieuws. Die denken van nou, mijn clubje, hè, misschien hebben ze het financieel moeilijk. Als u nu tegen die supporters zou moeten praten en die stellen u de vraag van nou, hoe groot is de kans dat wij volgend jaar nog met dezelfde begroting werken dan dit jaar? Wat zegt u ze dan? Nou, ik acht de kans heel klein dat we volgend jaar met dezelfde begroting werken als dit jaar. Uiteraard, anders hadden we niet hoeven te saneren. Alleen, ik zeg niet dat het niet kan, alleen wat wij niet willen is een voorsprong nemen op de toekomst. We willen gewoon zorgen dat we nooit in die liquiditeitsproblemen komen, omdat we gewoon meer uitgeven dan dat het binnenkomt. Maar moet je en hopen op inkomsten die je nog niet weet of je die krijgt. Maar moet je je ambities dan ook gaan bijstellen? Hè? Den Bosch wil altijd promoveren, maar goed, met minder middelen misschien ook de ambities dan gaan bijstellen volgend jaar? Lange termijn vind ik absoluut niet, maar wel de korte termijn. Dat zou kunnen. Maar je kunt zich ook voorstellen dat ik op dit moment daar nog niet mee bezig ben. Hè? Het is nu eerst kijken, oké, we moeten zorgen dat de club toekomstbestendig is. En vanuit een, ja, uiteindelijk vanaf een soort van nulpunt ga je weer verder en ga je zeggen, nou, oké. De rust is wedergekeerd. We weten zeker dat er geen enkele problemen gaan komen in de nabije toekomst. Dan gaan we weer bouwen.